In deze film laat ik zien hoe je in een handomdraai meer blauw en oranje in Lightroom maakt. En de keuze blauw en oranje is natuurlijk niet voor niks. Als je kijkt naar deze kleurencirkel, dan zie je dat het bijna contrasterende kleuren zijn. En dat zijn kleuren die erg prettig in het zicht liggen. Vooral als het oranje in de wat warmere tinten zit en het blauw in de wat donkere tinten. En dat is bij deze foto eigenlijk al een klein beetje het geval. En dat kunnen we in Lightroom gewoon in een handomdraai versterken. Het meest precieze gereedschap daarvoor, dat is hier HSL, oftewel kleurtoon, verzadiging en luminantie. HSL is op zijn Engels UE Saturation and Luminance. Maar dat is niet het gereedschap wat we gaan gebruiken. Want dit is eigenlijk, ja, nou ja, te ingewikkeld wil ik het niet zeggen. Maar er is een simpelere methode. En die vind je hieronder bij calibratie. En eigenlijk wat je doet is gewoon het primaire rood boosten. En het primaire blauw naar beneden trekken. En je moet het blauw meer naar beneden trekken dan dat je het rood boost. Welke waarden je aanhoudt. Dat is een beetje lastig te zeggen. Je zou met blauw misschien best wel tot min 100 kunnen gaan. Laat ik het gewoon eens doen. En dan krijg je dit effect. Dit is before en dit is after. Nou, eventueel kun je nog met de kleurtintcurve een klein beetje meer contrast erin leggen. En je krijgt eigenlijk opeens gewoon in een handomdraai een hele andere foto. Maar deze had dus al een klein beetje die blauw zweem in de donkere gebieden. En ja, toch ook wel gewoon geel in lichte partijen. En dat hebben we gewoon keurig versterkt. Deze foto heeft dat gewoon een heel stuk minder. Maar ook hier werkt het gewoon. Als ik het primaire rood een beetje boost en het primaire blauw gewoon ver onderuit trekt, dan zie je dat de gele taxis en de stoplichten dat die opeens veel meer eruit springen en dat bijvoorbeeld het hele straatbeeld naar achteren toe met ook de gebouwen in de achtergrond dat die opeens veel blauwer worden. Dit is vooraf en dit is naderhand. En ook hier zou de kleur curve eigenlijk gewoon nog wel een klein beetje kunnen helpen om het contrast wat meer te boosten. Dus het geldt ook voor foto's waar die tonen eigenlijk niet zozeer in zitten. En het geldt ook gewoon voor je landschapsfoto's bijvoorbeeld. Ook daar kun je gewoon heel makkelijk met kleurtintcurve en calibratie gewoon in een handomdraai ietsjes meer contrast brengen en een hele andere mood gebaseerd op blauw en oranje. Dit is de before en dit is de after. En dit laat eigenlijk gewoon aan drie foto's zien hoe makkelijk je het doet dat het eigenlijk gewoon binnen een handomdraai is veranderd. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken tot de volgende keer en doei doei